Hallo en wees welkom in dit groep voor buitenlandse gediplomeerde artsen die in Nederland werken. Um, en ja, ik ben heel blij om dit groep te maken voor deze enthousiaste, passievolle en waardevolle mensen die zo'n vak kiezen en dit vak ook beoefenen heel leven. Um, En zeker ook dat jullie ook in een andere cultuur komen te werken, met een andere taal. En dat is heel waardevol wat jullie allemaal doen. En ja, ik heb deze groep gemaakt en ik wil wat vertellen over wie ik ben en dan waarom heb ik dit groep gemaakt en wat is de bedoeling van deze groep. Um, Nou, ik ben Shazia Amer en ik woon nu al 14 jaar of bijna 15 jaar in Nederland. En ik was 35 jaar toen ik hier kwam. En het leren van Nederlands taal en behalen van hele assessment en weer in staat te zijn om wat geld te kunnen verdienen, dat leek me echt een hele grote zeg, zeg maar taak in berg op. Die moest ik beklimmen. Um, ik was ook zo begonnen met kleine stapjes en het duurde. Het kost veel tijd en ook heel veel doorzettingsvermogen om toch weer vol te houden. En daarom, ik heb echt respect voor alle buitenlandse artsen die hier assessment doen en dan weer hun registraties krijgen als, als gezondheidsprofessional, zeg maar, als arts. Of die blijven werken als basisarts of die verder specialisatie doen. Ik heb respect voor allemaal. Want die taal, zoals jullie bij mij ook zien, dat blijft een aandachtspunt. Dus die perfecte Nederlands, hoe meer je leert, hoe meer je realiseert dat het erg lastig is. Aan de andere kant zien jullie ook dat jullie heel veel kunnen betekenen voor de gezondheidszorg van Nederland. We weten het ook dat menselijke kennis en de menselijke vaardigheden die we hebben, hierdoor kunnen we heel veel mensen beter maken. En dus waarom heb ik dit groep gestart, is gewoon dat ik heb zelf ook ervaren dat de weg naar het krijgen van BIG-registratie is nogal pittig en onzeker. En heel veel artsen die in het begin van het traject met heel veel zelfvertrouwen beginnen, de loop van de tijd toch weer zelfvertrouwen kwijtraken of deels daarvan. Of ze beginnen heel erg aan zichzelf te twijfelen. En ze weten het niet hoe ze hun twijfels kunnen uitspreken. En er is veel te leren naast die gewone assessment examen. Veel te leren op het gebied van communicatie, op het gebied van emoties, herkennen van eigen emoties en gebruiken van eigen emoties in eigen groeiproces. Dat heb ik heel hard gevoeld door mijn ervaringen. En we zeggen het altijd ervaringen, zoals dat pijn doet op bepaalde momenten. Alles wat jou niet breekt, dat maakt jou. En achteraf zie je dat je daar heel veel van leert. Maar door die tijd heen te gaan, is niet altijd erg makkelijkste. Dus die arts zijn is een vak die kiezen de mensen die weten het wel dat ze wat meer aankunnen. Dat ze wat meer vermogens hebben, doorzettingsvermogen, ook wat meer intelligentie, wat meer emotionele vermogen om emoties aan te kunnen. Ze zijn in het algemeen meer geduldige mensen, maar in de loop van de tijd. Dus op een of andere manier, die angst neemt het over.
of die andere gevoelens, die nare gevoelens waar wij niet weten hoe we mee kunnen dealen. Hè? Ja, dit maakt allemaal best wel een uitdagend proces om arts te worden en ook arts te blijven en ook jouw bijdrage op een positieve manier te blijven geven. En ik zeg altijd, mijn motivatie om dit groep te starten is om steun te zijn voor artsen. Dus ik vertel altijd de quote van Richard Branson. Hij zei dat clients do not come first. Your employees come first. And if you take care of your employees, they will take care of the clients. So, en dat is ook echt precies hetzelfde. Artsen hebben ook aandacht nodig. En zodat zij ook aandacht kunnen geven ook aan andere mensen. En wat mijn ervaring heeft verteld, dat we neiging hebben om toch weer onszelf gewoon weg te cijferen. En dat kan dag in dag uit gebeuren en kan uiteindelijk die resultaat geven wat we niet willen. Dus we willen allemaal heel gezond en heel gelukkig op werk gaan. En die arts zijn die we willen zijn. En gewoon dat we kunnen doen. Wat we kunnen doen. Bijvoorbeeld een chirurg kan heel prima chirurgie doen. Maar het is heel lastig om toch weer om te kunnen gaan met allerlei communicatietrucjes en misverstanden die ontstaan op werk. En hoe te dealen met teleurstellingen en tegenslagen. Dus vandaar dat deze groep. Dus ik moet het zeggen dat dit groep is om elkaar te helpen. En dus ook durven kwetsbaar op te stellen. Maar ja, als het niet lukt, dan hoeft het ook niet. Maar gewoon respectvol zijn voor elkaar. Geen oordeel hebben of geen vooroordeel hebben tegenover elkaar. Want dus wat we gaan in dit groep wel doen, is elkaar aanmoedigen. En elkaar tip geven, elkaar ondersteunen, wegwijzen. En wat we niet gaan doen is vergelijken. Dus we gaan niet zeggen, ja, weet je wel, ik heb nog moeilijk gehad. Nee, we weten het niet. Dus we moeten gewoon respect hebben voor elkaar. Dus niet oordelen, niet vergelijken, wel open zijn voor elkaar. Voor eigen groei en om te bijdragen aan de groei van elkaar. Hoe ga ik dit allemaal doen? Ik heb bedacht om aandacht te besteden aan een paar belangrijke thema's, vooral Nederlands taal. Dus die taal is en blijft een belangrijk aandachtspunt, vooral voor artsen, want we werken met mensen en taal is heel belangrijk. Communicatie is echt een rode draad. En daarnaast ga ik meer aandacht besteden aan feedback. Hoe geven we feedback? Hoe krijgen we feedback? En er is ook cultuurverschillen zijn belangrijk. En ook, ik vind het mooi boeiend, de cultuurverschillen. Ik vind het echt leuk om met verschillende culturen te werken. Hè? Dus we werken internationaal eigenlijk, niet alleen Nederlands, maar ook heel veel nationaliteiten komen bij ons voor hulp. En wij gaan ook voor hulp bij heel veel mensen met heel veel nationaliteiten. Dus die cultuurverschillen zijn heel interessant, maar hierdoor kunnen ook misverstanden ontstaan. En het is belangrijk om hoe gaan we hiermee dealen. En dus die communicatie blijft belangrijk. Dus en dan dus in dit groep, wees welkom. En ik zou heel erg blij zijn als jullie ook hieronder in comments wat vertellen over jullie bijzondere achtergrond. Waar komen jullie vandaan? En als jullie iets willen delen over jullie pad hier.
ja, interessante details wat je wil delen over je persoonlijke leven of over jouw professional uitdagingen. Dus, en waarmee kan ik jullie helpen? Dus in de toekomst is de planning om toch weer wat meer te bieden op dit groep. Vooral deze groep mensen die buitenlandse arts zijn. Dus nou, ik ben erg benieuwd naar jullie allemaal en ik kijk uit naar die reacties. En ja, tot de volgende keer. Dag.